Twee soorten exotische skulpen doeken in een volle vaker op in de Waardzee. Onder andere van de Friese kust. Dat liet de WAR-unit van het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit weten. En je ziet dan zo'n Filipijnse tapijtschelp, die is ovaal tot bijna rechthoekig. Dat is een heel ander model van schelp. En die heeft ook heel diverse kleuren. Het gaat om de Filipijnse tapietskulp en de Amerikaanse stroomskulp. Wageningen Marine Research die doet jaarlijks voor het ministerie van LNV de schelpdierinventarisatie in het voorjaar. En daar worden ze af en toe wel gezien. Maar we hebben nu sinds het derde jaar in het najaar met de WAR-unit een najaarsinventarisatie gedaan. Omdat we, met name voor de kokkels dan, omdat we 2 jaar enorme sterfte in de zomer hebben gehad. En we zien dit jaar hebben we met name op de monsterpunten die we ook vorig jaar hebben bemonsterd, dat daar 1 keer veel meer monsterpunten zijn waar die Amerikaanse strandschelpen en de Filipijnse tapijtschelpen in waargenomen zijn. En dit is die Filipijnse tapietskulp. Die is correct als deze Amerikaanse stroomskulpen naar alle gedachten reizigen met vrachtskippen. Dat ze in de Waardzee zitten is bekend, maar deze tanname is nee. En dat erop vragen op. Met name die Amerikaanse strandschelp die is wat kleiner dan de kokkel, maar die groeit explosief. En gaat die straks de kokkel verdringen? En wat voor effect heeft dat dan op vogels? Want wij weten niet of de vogels die schelp ook lekker vinden. Hè? Of het diertje dan wat erin zit vanzelf. Kijk, en die Filipijnse tapijtschelp, daar hebben ze in Zeeland al onderzoek naar gedaan. En het is wel bekend dat de schooleksters daar wel op fourageren. Voor eerst binnen er volle meer vragen als antwoorden.